He's rich. He's small. He's ugly. Ik wil het hebben over homo's. Het is mij namelijk opgevallen dat het woord homo weer helemaal terug is. Iedereen zegt het weer tegen elkaar. Hé, je bent een homo! En dat komt omdat het woord homo gedeseksualiseerd is. Dat wil niet zeggen dat homo's geen seks meer met elkaar hebben. Integendeel, want homo's schijnen zich helemaal gek te neuken. Nee, ik bedoel daarmee dat het woord homo geen seksuele lading meer heeft. Als ik iemand een homo noem, zeg ik eigenlijk, je bent een watje, je bent een sukkel, je bent een softie. En ik denk dat ik weet hoe het komt dat iedereen elkaar weer homo noemt. Dat komt omdat homoseksueel zijn geaccepteerd is, zeg maar. Dus ik kan iemand helemaal gewoon een homo noemen en dan bedoel ik daarmee, je bent een watje, je bent een sukkel, je bent een softie. Dus eigenlijk kan iedereen homo zijn, als je maar wil. En ik durf nog wel een stapje verder te gaan in deze wetenschappelijke verhandeling. Laat ik er gemakshalve maar even van uitgaan dat we het erover eens zijn dat alle homo's sukkels zijn. Daarmee bedoel ik niet dat alle nichten in Nederland sukkels zijn. Nee, ik bedoel daarmee dat het woord homo hetzelfde betekent als sukkel, watje, softie. Maar ja, eigenlijk is dat niks nieuws, want biologen gebruiken het woord homo al jaren. Want hoe heette de eerste mens? Nou, juist homo sapiens, de sukkelige soort. Homo erectus, de rechtoplopende sukkel. En bij Studio Sport gebruiken ze het woord ook, want ze hebben het daar over een homogeen elftal. En wat bedoelen ze dan? Inderdaad, er liepen 11 sukkels rond in de arena. Er is alleen één hele vervelende conclusie aan dit verhaal. We gaan er dus vanuit dat alle homo's sukkels zijn. Dat betekent dus dat je ervan houdt, als je homoseksueel bent, om seks te hebben met sukkels. Ja, en in deze visie is mijn vriendin dus ook een homoseksueel. Dit was de voorzitter. Dit was de waarheid. Goedenavond. Oh ja, en iedereen die mij nu een homofoob noemt, die heeft inderdaad gelijk. Ik ben doodsbang voor sukkels!